up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjimang, lukumang, nana sasaba yokoro we wato wispoude de yongwang. Anyong susara na sa ebaro di not gogomit soit us gogomit west we spedef ma maser nang. Ari banyi sturu, wisi want donya makaserefi, de televisi da loktu de luku en ye yere a prespar nyusu. Emis don jangan beraroccara. Ja, Master Gambo, Arjimang lukuma. Tido de baka, pucane prespar nyusu sena sa. Maar natuurlijk, ja, bintang des ma odi na trase de diasporas ma. Ala de sana ma de ta trase we badion odi. En we accident waar de bang in de sturu voor architectori. Want in het programma disi, uno fusena sa une kostnosma, we tak priswatande, we voedensma op ook toe. Dat we doen in het programma disi. Anders zou het maar zeggen. Ja, want in het vorige programma voelen, daar bij voeden meneer Lembo op. Ja, we waren opvoedkundig bezig, omdat het je niet siert om je zo op te stellen met rassenhaat en persoonlijke aanvallen op mensen, hun persoon. Want no wasma na goron tapu, ne wakaga tapu an ukudat, siche serda pedatak me obaya sichi. Dat is. No. Isabi? Dus kook me tot een papassie dat hij. Dus we waren opvoedkundig bezig. Ja. Zo dat we gewoon morgen varen, want de mij seka bom. Braro de mij seka bom. Met je. Maar jere jaso. Me kan een simpel voorbeeld. Efu fuchawan kondere fu sorgu takichara economia a inflatie nanga descent kon in balans, dan ja, we gaan naar de stakeholders. Ja. Zo vakbeweging, bedrijfsleven, sumamoro. De sociale instellingen naar de sandati. Ja. Ja, de gewapende machten. Isabi toch alla de mandati. Imgos dat tafaranga de mandat taki toch. Vijf na torda. Het is 100% zo. Ja, takanga de man, want aan een juwelijk president dat je zit aan kondre. Nee. Iedereen nodig in een kondre. Ja. Bisfait de, ja, alles maar nodig. Sasan Euroko. Zo, maar jere jaso. Iwan tegen me dat een president kan stellen zich op de douane ambtenaar pijemi. Nee. Aman trouwens koutu gewoon in een koutu. Nee. Ja? Nee. Aman man de wan soldat die gewoon toch? Nee. Nee. Omdat jongens don takanga de mandat die fu kontot wan vergelijk, fu zorgo taki, fu moto uit de crisis, Ja. en dat de elkaar crisis management. Ja. Je verstaat toch? Dus dat is zet atori, dat die zet atori, dat janga de vakbond, Ja. anga de trabontu, to ko over in takluku dismi kanji. Ja. Mino manji morolek mino abi. Want if ma wan free roso, dan ma 20 biri. Ja. Dat 50 sma kom, mino manji ala 50 sma biri. Nee. Daarom ik de kar precies zo many sma Ja. kon na friari. Dus dat want taki na sande da ajideman. Ja. En abe aba verplichting ete want na in onderhandel. Sumana de eng. Sumana eng. Want dat A minimum. president, Zo doen we a dit. regering, Masar Santoki, Oké, een vorige president. a vorige Oké. president, Ja. onderhandel Ja. en verklaren onderhandeling en voor zorgen dat a onderhandeling wakabong, dan mi egitu dat lanti moet zorgen dat dis of de union money Ja. in loonbelasting. Ik kan verteren Ja, ja. factor dat. Dus je bedoelt eigenlijk, je moet het over een loonbelasting. Ja. Dan ook door vakantietoren geld aan de toren. Ja. Ik raad het op. Je begrijpt dat je Santoki, dat kan een factuur. Ja, we nou de bontu. De bontu allemaal. Tripartite overleg. Juist. We allemaal is de aanwezig. Juist. Dat de man komt overeen. Maar je begrijpt, verkiezing komt. Ja. Dus Santoki komt weer. Maar de overeenkomst bedekbaar aan de man. Ja. Dus de nieuwe regering die zie. Moest gewoon voeren uit. Natuurlijk moet je doorgaan. Je moet doorgaan. Natuurlijk moet je doorgaan. Dus wat deze regering kan doen, wat Ja. ik niet hoop, Ja.
Dat ik kan broka overeenkomst voor onderhandel bakken, Ja. maar dan hou je de mensen op. Ja. Want na crisis, we hebben strijd. Ja. Je verstaat, de orders maar op. Want alle de vakbond, vooral de atoso na descent, na tupan draai staking, Ja. na tupan draai disi, dana dati, dana so. Ja. Suma pe de desma di be pot faya jiden. Tak ugo staak tegen santoki. Ugo doe disi. Ja, ja. Ti dena di santoki. Meke huiswerk. Ja, ja. En wat belangrijk was toen, de man betak morgen overuur. Want kijk, die ben ik overuur, dat belasting ben ik tranga. Ja. Dus je begrijpt, als anati a bond toe, vakbond, de Ja. man check atorati, dan bedrijfsleven, maar ook atorati reno. Want if mij ook overuur, aan Ja. mijn James Revi, Ja. dan morgen, afu van CCQ. In principe, de man zijn morgen ook overuur. Nee, toch, want dat zei ze dan. Ja. A productie go achteruit, Ja, toch. toch. Want dan moet ik nee, bas mino man. Nee. Want mina win marchi, Nee. na overuur. Ja, ja, ja. Want overuur, want ik no doro yo so. Ja, ja. A euro zeg ik went doro also. En yo abi foroko, i woroko uit euro ban. Ja, ja. Dat is normaal. En dan morgen kan de 5 of 60 euro morgen. Isabi toch, dat nafa a bedrijf kan waka, asan kan waka, productie kan go. Ja. Dus de mijn prisirif doen. Natuurlijk. Want hij sabif saye doen. Ja. En a inkomsten komen bigi. En dat je hebt armslag, want we leven in een tijd van crisis. Ja, ja, ja. En ook, Ja. het kan ook zo zijn dat je ook overuur, dat 3/4 van zijn win belasting. Ano? De hebben ik nou. Dus de man takatorang als Santoki, als Ja. president toen, Ja, takatori, de man Lucas en de man dat hier, oké, dat was coach bepaalde sani. ja. Alik va, Dat is scheef. je scheef, juist. Alik va je salaris, ama schuiven ook toe. Ja, Ik raad het ook waardoor je minder belasting betaalt, ja, maar dan ontvang je meer. ja, Dan kan je huiswerk. ja. Je weet toch, ik kan Ja. niet meer vrij, ik kan niet meer vrij. Ja. Want ja, je is zeker dat ik nu ook en mijn basis dat ik kan eigenlijk move aan mijn gezin. Begrijp je? Maar wan prespartori san bonfurus man he verstaan. Ja. Luko, if je abwan work op pe werk rust node, Ja. vrede node, Ja. allemaal de ontevreden. Aborok op dat samen go boom. Nooit. Nooit. Ano kan go boom. Nee toch? Nee. En daarom mek je a vorige president nam Kumasar Santoki bij onderhandel na de man en na onderhandelen de man ano be de wan onderhandelen coach do tak even do gwe Ja. na sabi mai ko Lucas ani Ja. man e kon do cijferwerk na ngala de sandati en im go lukutaki ino meki getumsi furu of sani fu sorgu taki go seka inflatie Nee. want in bereken taka a tiki dat gevoelig Ja. a inflatie tiki. Ja, ja, ja. A maat gevoelig. If je second tum say kanti. Ja. En if a kanti kring. En no meer ik bat a kring. Ja. A kring a 2%. Dus dat meer toe. Ja. Ja. Maar zij stormen ook toe. Nee. Taki, jullie regering. Ja. Maakt niet uit. Wist, ik ga naar een bedrijf, ik trouw directeur van een bedrijf. Ja. En de vorige directeur, doe een boensani. Ja. Dan, als ik kom eigenlijk, je ziet dat ook die regering die ziet dat hier gewoon, we tak overal loonbelasting toe, Ja. toch? Ja. Maar de regering nou, ik tak hier nou, ageert leki na deze tatori. Toen ik had tak ook toe in die pleidooi leg afvallen uit dat hier nou, mi egodoro, sang a vorige regering bij Mickey. Mana san dati de mana fisti porodo. Dat is dat nog goed, toch? De mana na fisti porodo. Ja. Isabe fi no wasi skim boom. Nee. Dan de ma jiwan yung cross op een kring crossi. Ja. De je wering. Uh-huh. Isabi toch. Dat is zogenaamd je porodo. Na fisti porodo. Ja, ja. Isabi toch. Pronken met andermans sferen. Ja. Isabi toch. Mi vindt dat geef de keizer wat de keizer toekomt. Natuurlijk. Isabi toch. Ja. Nog een volk. Nee. Isabi toch. Nee. Ben je bang? Je vrede tegen je volk dat je no ma bif godoro tapa. Assistent voor Masar Santoki. Ja, toch? Dimbe kosi. Ja. Dimbe potu voor kosi. Juist. Ja, je vrede tegen je volk. Want je hebt geen keus. Nee. Nee. Je hebt geen keus. Nee. Nee. Want alle de man de vestman kon takik ban. Ja. Ja. Masara Adin. Ja. De na voorzitter. Ja, ja. Takik ban. Tak na 2030 zoveel. Ja, ja. Voor zijn stabiliteit om een bereik. Mm. Masara Rusland dat uku. Hij trouwens uku.
als sekanti, Dat is dat. dat je vakan ukuan olifisi. Dus dat. Isabi toch want dat taki 3 jaar lang de man taibere. En mij protesteer man. Ja. Want dan nog dat betekent des man. Ja, want die Die betekent. verkiezingen bij komen. Ja, want die betekent ook toen nog een IMF en zo. Ja. Toen ik had nooit had dat jaren no. Santoki be doen boosani. Ja. Santoki doen boosani voor EBS story. Ja. Snap je toch? Ja, Subsidie. ja, subsidie Alle en dit zo. dat die en je gaat gewoon door. Dat had is dat toch? Yes, om die economie gezond te maken. tuurlijk. En dat me verboek. Dus dat want taki, sami want tegen des maar de tak des aan zomaar. Ja toch? Lek na den fena wil uit. Ja. Je verstaan? Ja. We want leg de uit tak hier no, om een economie gezond te maken. Overal in de wereld. Ook bij de grote economieën. Ja. Je sabi toch? Ja. Ja, bif bogo seta sani passen en meten voor zorgen dat ga go bon. Ja. If je kon een populistisch beleid, dat je hoort na sasaba jokromos, en we water je hoort de sweetie, je verstaan Ja. dat je jides aan zomaar zonder nog een prestatie nodig. En Sami beloof van vorige regering. Hij belooft worko man. Ja. O die je worko, je heeft niet incentive. Ja. Je heeft niet. Ja. Maar je vindt niet worko. En daarom vanuit dat presidentie het taken. Dat de jongen, want AOV bijvoorbeeld Ja. is bij wet vastgesteld. Ja. Ja? Dan imsi AOV le kwam chi jepi. Ja. Maar dat nog mag de hoofdzaak vivi liberteit op 60 jaar. Ja. Dat nog mag. Nee. Daarom maak ik me een actie aan regering die zie. Kjaro mindchef kom. Isa, kwetje de jongwang na afasi no kwetje de lek fouru in een ren. Leki gooi je de nyano mo dat je liep dat de lot over. Dat is het niet. Make the way zorgen a passie van de kan make de zelf economisch weerbaar. Maar ben dat tori. Dat is helemaal goed. Dat is nou juist de story. Want ik zei taki, if in euro ko, Ja. Masragambo, de tap a leeftijd sa mi abi. Ja. Dan jokiswang cheese aan die plantie. Ja. Toch? Dan mijn denk dat je malibi. Omdat hij in euro nooit. In een woroko. In euro nooit. Je moest kiezen een pensioen. Een pensioen moest je pa of je ook toe. Ja. Je begrijpt toch? Ja. Maar dat is bij euro. Ja. Maar is dat san en verwonder me. En de san dat die land moest komen maken bekend. Land moest contact ator dat die. En dan met wangen terugwerkende kracht. Ja, ja. Alla de regering die sabem leg afvolk asan dis. Dat jere no. Wins na userefi edu eji pran grong. Je prani Ja. serbaka. Ja. De go een assurantiemaatschappij. Ja. De go ano verzeker je go. Ja. Ik kan verzekerd toe. Ja, natuurlijk. Maar ik kan go de takere no. Alla mung me productie en zorg dat me op bij wijze van praten 500 gulden. En pensioenwet is dat 10%. Dan disnami bedragsametjes alamun Ja. 10% omena de dan me stort een jaar. Dat temt op 60 jaar. Ja. Dan me kontek ala money of me kontek a pensioen. De kavel en Jimmy. Ja. Want na so ada Holland toe. Ja. Alles zie. Wins je worko ja buru je pran gron ja buru Ja. of je ser ja bura woyo. Ja. A man e verplicht dat keren no me op pensioen ji. Ja. Wins je gaan wat ra buru ego doro. Ja. Dan ben je niet armlastig tijd op 60 jaar. Dat is. Dus fouten mekkie. We moeten eerlijk toegeven. En een mindchef dat moest komen onder de jongwang. Want miseref te jong vrouw, mi komita vrouw, e worko in Assyria. Isabito. Hey, krindape. Ja. Da actie mi masar gambo mam no man fen wan lanti worko. Mitaki da worko bato atak nee fa pensioen. Mitak nee. Ja. Mitak luka dame dis don dape. Je verdient zo many. Want nou uitzendkracht. Ja. Tegas matak je worko so many. Iemand tonen aan. Dat is mij me kwam berikan je de pa je pensioen. Ja. Mi mitem baka tuwichi. Atak mene gambo. Ator regel ja. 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 Zou zijn euro. Sasane worko. Ja. Ja, ja, ja. Dat moet gebeuren. En zo voed je een volk op. Van volk kan zorgen, serf, maken serf economisch weerbaar. Dat temt op 60 jaar, dan kan dat ai.
Ik kan kom feest kom bak, madam. Mijn opje money. Daar AOV komt bij kijken. Ja. Je verstaat. Ja. Zo zorg je voor jezelf. Ik Die denk- sabito. En sami wataki. Uno tang nomo e seka bong. E jugu a bong en so tak forok tok moto fadong. Ane woroko. Want a rutu fa bons dong. Ja. I sabi toch? Ja. En un sabi taki if I make moeite, I woroko, I shoga, I do your best, I no te skrivan e futata pu starati. I ne ori anu da teishi so man anga ine anu ya den ka persela my persel ine anu. Nee. Of ama ane just one iPhone. Ja. Ja, I no sap sa ma do. Then do not te de like ye seka bon. Ye seka bon no mo. Say second do weet God. Want je abona fortune is naughty. Yes. I verstaan? Ja. O artje onpo. Aya sabaku time. Ajeng and ajeng. Deye buriami. Fight a firi. Wade jotemi. Fight a firo. Deye labumi. Fight a firi. Jarusuma. Kabami bakao. Ye labumi. Ye kosi mabaka. Ye ogri mabaka. Ye jotemi. Matelu gumi. La fire firi. Jarusuma. Kabami bakao. Ye buriami. Fight a firi. Ate jotemi. Fight a firo. Ye labumi. Fight a firi. Jarusuma. Kabami bakao. Babaku time. Wabileto, wabileti. Wabileto, wabileti. Mana tangi tangi le begi funo kirimi. E tangi tangi me o begi funo kirimi. Wabileto, wabileti. Ondre baya me beku mana. Wabileto, wabileti. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi me begi funo kirimi. Gorota bugunu na jau komite. Agorota bulibi diweshi de na jau konsabe. Madangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi na me begi funo kirimi. Wabileto, wabileti. Me begi baya. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi me begi funo kirimi. Masragadu ye krimi pasi. Emi muaka. Wayala ogri. Nangade maka. Tangi tangi me begi funo kirimi. Tangi tangi na me begi funo kirimi. Wabileti. Wabileto, wabileto, wabileti. Tangi tangi me begi funo kirimi. Aja. Tangi tangi me begi funo kirimi. Wabileti. So, we dat doen hier, mi warskoro ba. En met takken ete wan lazy. Unlek de bigi man wan de aso de karo no. Ja. De tu ouro man. Right. De tu ouro kel. We here ja. Me o te jo wan sani. Wijsheid. In een leraar scoren. Na door ondervinding. Ja. Door de jaren heen. Dat ondervinding potje abani. Ja. De leri. En daar zo je het wijsheid. Fika leren wan jong wang. Dat jere no. Na dis na passie. Ja. Na dat na passie. Ja. En passie. Wan patiëntie uma na wan gudu uma. En te a patiëntie yo shimira bere. Ja.
Je verstaan. Ja, want sommige mij taki, de Oruman, arki Oruman. Terwijl Oruman, Ja. is sorry precies vast aan de. Want je Isabi ook. Jam no Sa euro. Je weet sorry precies vast Ja. aan de, want u sa po best tot u futu toch. Helemaal. Une luku po fadong. Nee. We luku po stotu Dat futu. Funo stotu futu baka. Baka, juist. En dat mek we tak de Oruman disi. Ja. E tak nanga unu fu kan verstaan grond tapu. Ja. En wansan me leko uit, uno waka fes grond tapu. In waka baka grond tapu. Want dat sa grond tapu abi na datau ji. Yes. Maar if you waka ne fesi, yo go naki ede. Yo naki futu. Da yo fadon da yo takas ma pusi. Ja. Maar no sma pusi ne, seref trowe serefi. Dus dat. Je verstaan. En de bigi man disi, des dona futu fa berji. Dat de luku ga loktu, dat de sapsep sa tapa berji. En you di no wa yere, de gwa tapa berji tak yo go luku. De ineshi noti. Isabi toch, want je man verstaan dat pe sa yeshi. Yeshi sani maar man verstaan sa de sani. Dus dat is. Maar onde oruman is abdati. Ja. Isabi, dat de man karu wijsheid. Bezadig. Uno agressief. Une kosi. Dat vooral niet. We voeden op. Ja. En dat belangrijk. Ja. Want wat wij hier doen, den gram chif unanga afop chin kapich de frok to dati. Vijfenatori. Helemaal. Dat nou juist de tory, maar Sergambo. En daarom is dan ja, we tak bepaalde tory, voor zo'n afvallig, ook de gramtje weer zorg ook toe, dat bepaalde sma, tegen man dat choro, Ja. dat die leggen, maar tegen die nasani, dan den ons abnoti, want u arti want tory dora, no? Iya dora apokai. Apokai leg uit. Dus wacht. Maar nou een systeem ja. Ik heb dat denk door. Dus de man voor de age man naar depressie. Ja, ja. Dus de man voor korpschef, want dat door uit taki. Ja. Korpschef no bong. Ja. A topfus koutu no bong. Nee. Walos koutu no bong. Nee. Da minister, dus hij vula minister aan toe. Ja, ja. Me kutaka sani. Ja. Dat de man hekel last minute. Ja. Bevorderen nanga de sani. Mami gadef de afspraken nanga de bon to meki ala sani. Dat mim doen. Ja. En dan ga jij door met het beleid. Ja, ja. Voor zorgen dat je als aan de standaard te waka. Ja, ja. Isabi toch? Want na de service, maar die si be charka strati toch? Ja, ja. Dat ugo staak, ugo disi, ugo dati. Terwijl ube abe tegen waman na santoki, Ja. uno be loba man. Ja? Isabi toch? En dat die na die dama do boonsan die de man, Ja. dat we go leg uit no. Dat want taki uno na tumo voor gom. Maar Dora schreef Ja. dat ben de minister voor Justitie toch? Nee, ja, no be de minister. Sabe je dan? Minister. Oh, minister. Want if je kon leggen uit nou, dat je bent de minister. Je legt uit dat fakoka je een dappe aan de wanati. Ja. In een leiding aan de top scout sani. Dat ben je medeplichtig. Dat je bent schenkbaar toch? Want je bent de minister toch? Maar dat vind je nog terug op ben je medeplichtig. Natuurlijk ben je medeplichtig. Dat nou je na basis en met je bar ik kon leggen uit dat dit no boen, dat no boen. Dan mijn vraag beschrijf af. Al die tijd die mi belastingsensie. En Ja. je belastingsensie. Mooi zo. Bepaal eng. Ja. Dat zou doen. Nee, abegos dong, friends and family. Hoe gaan we dat doen? Abegos dong. Dus dan nou, als dat CC eigenlijk, nou, eigenlijk attack, ik ben een minister, maar met dat CC. Zo maar jere jaso. Isab tobe play bakau zo voetbal. Nee, De heb de man die best daar CC. Nee. Wie sa de man fi. nee. Dat mijn karakter ge Ja. Dat dat man nog play. Oh. Ja, ja. Verstaan. Ja. En ja, teraman etak tu, lek fadora etaki. Ja. Na play awantjisi. Play wat je ziet. Awantjis play. Irak is spreekbaar. Een beetje spreekbaar toch? Maar je nou duurt toch? Nee, maar wan baka. Maar je nou, ja trainer toch? Je na trainer van Ja, een club. ja. De sab dat als man is doen dat Doras doen dat Ai. Aan het duur. Ja. Dat TV, het draait goed dat 90% het draait. Ja. Dat je nou pot 1 bij voor 80% toch? Nee, zeker niet. Dan is je spray toch? Dan netjes play. Nee, dat was attack CC. Afatan CC, Ja, tak attack Ja. Dan de man die warka arking, maar een trainer, je trainer sab dat je remi poti, dan me gwa 80%. Jere te wan fisi las watara. Ai, Je verstaan. ai. Te wan fisi las watara. Ai. De is dat apa toko banyi de pipa. Je sabi toch. Ja. En beji ote water krakong. Na dat dorai do.
En beji ote water sakong. Maar sapakara koirip sadape. En sapakara tegen taki jompo ni choro water drete kong. Tuurlijk toch? Sapakara nyameng. Natuurlijk dan jamen toch? Want onze reflectie na zegt, zou je tegen dat ibe dape. Ja. Ja, je direct maar melden je. Dat ibe vergeten. Ja. Dat ibe de minister toe. Ja. Wat heb je gedaan? Ja. Zou je corrigeren? Nee. Ze heeft gezegd. Ja. Ze werd tegengewerkt door haar eigen mensen. Dat is zoals maar ja. Apartheid sabetro minister. NDP. Ja. Want dat ben je. Maar je no NDP de bagat ook. Ja. Dat zei ik. Maar daarom heb ik solliciteerd toch op een slinkse manier toch. Nee, maar if je takasa niet. Kan dat want er ook op chef. Jere, maar if je takasa dat de man be werk tegen. NDP. Ja. No NDP de. Ja. Dat je go bagat na schrijf, maar werk tegen bagat ook. Okorotori. Okoro loli. Dat ben bedoeld toch. toch. Okoro toch je garat van de fiwa kapsadape. Met tegen dus. Hoe zat ik Dora, u zat zijn doen. Ik ben zo rustig. Ja. Zij doe, maar nog een bemoeien naar. Wij want to pakkie chips. Nee, koko. Ja, koko, je nyan, de fi rustig. Maar net taki bouw. Dus je verstaan. Justitie toch in om taki, want die beetje gelegenheid. Ja. Voor organiseren, voor zit ator dat PBC befout. Ja. Dat we zit kon. Disim pur dat in poti, je abba gelegenheid dat die. Maar nog die zono rose. De leg nou uit, leg aan minister uit, leg allemaal uit wat hem doen. En you ben dat bij. Nee, aan het durf, want a vorige regering ben je een kari toetok. Ja, no? Dat kon je doen disi. Aan het bewani. Nee. Oh. Nee, aan het bewani. No. Zo, we anti-man lukuman. Die doet taki. En na zo'n programma is die eruit. We zijn opvoedkundig bezig. Ja, tuurlijk. Je sabi toch hoe notjes opvoedkundig scoren, hè? Ja. Dat niet. Maar we hebben wijsheid en pacht. Ja. Je sabi toch? We zijn bezadigd. Ja. En dat we takanga jongwang. Nanga de bijuan toe. Ja. Tak jere ja. Na kon akonderem kafesi. Une fet no ansma persoonlijk. Nee. Akonderem us kafesi. Omdat zijn de gisa mi ego di mi gram ching. Me go di mi afop ching. Ja. Me go di mip ching. Ja. I verstaan. En somi denk tak alama mus do dati. Ja. Maar wam ching grupu. No kan sorgu tak de serefi. I sabi toch. Overal la de era. I sabi toch. Ja. Maar no kan de tak wantin sensi de. Dat we niet uitsensie dat we toesensie ja volk. Nee. Dat no kan. Ja. Je verstaan? Ja. Dus Samuel legt hoe uit. En voor je piu serefi. Lek sarana man. Want pewe waka ala de we spiti. We plasje. We trowe doti. Omesan we trowe. Maar agron voedzaam. A de vruchtbaar. Ja. Je verstaan toch? Dus dat Samuel bedun. Taki trusiani na grond. Paranoasani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De het napu de katak. Ai mina wan jaja sarana uma wan jaja sarana man. Me werken mee met zorgu taki. Me jepi na economie van kondere. En me zorgu taka inflatie no gualok toe. Want dat na tori en me werken aan me huiswerk boekje. Met taku grantani te wantralesi. Mineng. Na mazar degnati gambo. Ja, mazar gambo. Lek zei taki we voeden op ook toe. En u merkt op dat de boete, verkeersboete, de man gualok toe. En dat boem. Dat een boesa niet. En nu vanaf dat programma die we 18 maanden die naar verkeerde rijden auto. Vooral de PL man. PL Lili daarop. Horekening. En natuurlijk met power den school toe. Dat jaren nou om streng op. Toosjuantori. Puta man. Hoe neem je grap. De afzijn komt boom. Natuurlijk, we actie ook toe afvolgen voor een trouwe dood op straat. Hoor je kon de kring en dan kan nak tapi borst dat je nou echte senaman met dat grand tangi te centralisme ga. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell
know you don't know what life